Het stadje Heukelum is uitgelopen voor Fabio Jacobsen. Die wordt rondgereden in een cabrio. Ja, het is leuk om iedereen zo blij te zien en dat ze er allemaal eigenlijk voor mij staan. Na de valpartij vorig jaar, die zo erg was dat het nog maar de vraag was of hij ooit weer zou kunnen fietsen, is Fabio nu succesvoller dan ooit. We hadden eigenlijk natuurlijk gewoon verwacht dat hij misschien een etappe zou winnen. Maar ja, dat hij de 3 zou winnen en dan ook nog de groene trui, ja, dat is natuurlijk helemaal fantastisch. Ja. Ik had gehoopt dat ik weer wielrenner zou zijn en nog steeds op het niveau zou fietsen waarop ik zou fietsen. Maar als je had gezegd in de puntentrui van de Vuelta, dan had ik gezegd, vergeet dat maar. Dat gaat nooit lukken, maar ik heb mezelf verbaasd. En ook iedereen in Heukelum. Overal staan mensen langs de kant. Toch leuk dat zoveel mensen weer in het ons stadje toch allemaal weer paraat staan. Het is stap voor stap een proces geweest en ik heb geen angst op de fiets. Nog steeds niet, eigenlijk daarvoor ook nooit gehad. Dus daarom doe ik het nog steeds zo graag. En ik moet wel zeggen dat ik er heel veel respect voor heb dat de familie en de vrienden en de mensen thuis mij nog überhaupt laten fietsen. Want ik denk dat het voor hun een stuk enger is. Maar wat ik zeg, ik geniet er nog van en het is nog steeds mijn sport. En ik ben blij dat ik nog steeds kan winnen.